En als je vriendin gaat snurken, ga je dan thuis slapen? Of nou, dat is heel andersom. Ja, heel andersom, ja. Dus ik lig hier al twee weken alleen. Deze zomer bezoek ik campings in alle uithoeken van ons eigen land. Om de Hollandse campingcultuur in kaart te brengen. Op zoek naar waar het goed toeven is, waar je je niet hoeft te vervelen en waar het pas echt gezellig is. Ik ben op de Veluwe, oftewel herten, zwijnen. Ik ben er helemaal wild van. Vandaag hoop ik bij het opzetten van mijn tentje vriendelijke mensen te treffen in Voorthuizen. Dit wordt jouw plek, dan kun je s'avonds lekker voor de tent blijven zitten. Nou, bedankt. Ik ga mijn tentje opzetten. Veel plezier. Thanks. Kunt u mij even helpen met het opzetten van de tent? Zeg maar wanneer. Nu? Ja hoor. Nou, kom mee. Het is een soort puzzel, hè, zo'n tent. Ja, dat valt niet mee natuurlijk. Moet jij hierin slapen? Ja. Pas net. Ik denk dat we een stuk van je beentjes af moeten halen. Max vakantie, man. Gezellig, hè? Hey, handig, hè, zo'n karretje? Ja, ideaal is het. Hey, waarom hebben jullie ervoor gekozen om hier op de camping te staan? Ja, wij wonen zelfs in Voorthuizen. Echt waar? Ja. Ik woon hier een kwartier vandaan. Een kwartier? Ja, dus voor mij is het fantastisch om iedere weekend even... En als je de hagelslag bent vergeten, dan rij je zo naar huis natuurlijk. Ja, en de stroop en de sap, alles. Ja. En als je vriendin gaat snurken, ga je dan thuis slapen? Of nou, dat is heel andersom. Heel andersom, andersom, ja. Dus ik lig hier al twee weken alleen. Hey, goedemiddag. Goedemiddag. Ja, jullie zitten hier zo gezellig dat ik denk, nou, mag ik er even bij komen zitten? En lekker lui, lekker niks doen? Nou ja, niks doen. We fietsen nog wel eens. Fietsen? Ja. We gaan 60 kilometer fietsen. 60 kilometer? Ja. De elektrische fiets? Of... We hebben een elektrische fiets, ja. Oh ja, dan snap ik het. Ja, dan is het te doen. Mag ik anders even mee met jullie? Tuurlijk mag je mee. Jongens, bij de Airborne en de Vierdaagse krijg ik altijd een medaille. Krijgen we ook. Krijgen we ook. We krijgen ook. Als je alle vier dagen fietst, krijg je nog een helemaal mooi ding. Ik tel af tot 3 en dan gaan we. 3, 2, 1, doei. Echt snel zijn ze niet. Die medaille, die is voor mij. Zo. Volgens mij is die medaille wel in de pocket. Ik denk dat ik de eerste ben. Op de camping is natuurlijk niemand blij als het regent. Maar ik zie hier iemand die daar wel blij mee is waarschijnlijk. He? Nou, nee. Ik ben niet blij dat het regent. We hebben een gieter, dus dat gaat altijd goed. En u straalt ook helemaal zomers geluk uit. Ja, nee, nou, ik vermaak me ook prima. We fietsen veel, ja. Wandelen. Kent u misschien de campingkoning? Dat is diegene die hier al 100 jaar staat. Vaste staanplaats vaak. Enig idee waar ik die kan vinden? Nee, ik zou het niet weten. Nee, ik sta hier wel al heel lang, maar ik ken nog niet iedereen. Ik ken een hele hoop mensen, maar ik ken nog niet iedereen. Nou, ik niet hoor. De koningin misschien, maar... Die is ook al 23, hoor. Dat bent u. De campingkoning. Ja, bijna. Ja, ik zocht hem al. Ja. Hoe voelt dat, dat u de camping zo goed kent? Iedereen, ja, dat is van ouds geboren eigenlijk. Gaat die Veluwe dan nooit vervelen? Nee. Nee, waarom niet? Nou, er is altijd wel wat te doen. Zoals? Ja, hier in de buurt, markten, evenementen, noem maar op. Wat is uw naam? Mijn naam is Bud. Bud? Bud. Wat, uw naam is Bud? Bud. Wat een bijzondere naam. Die staat op de foto. Hé, hey, daar zijn jullie alweer. De familie Siraf. We zijn net gerucht. Nou, kom eens. Ik wil dat we even zien van dichtbij. Ongelooflijk. Ik dacht dat ik hier als eerste was. Nee, je bent niet eerst. Nee. Wauw. Die 50 kilometer zit ook bij mij in mijn benen. Maar ik heb geen medaille gekregen. Nou, wil jij dan deze? Ik ga volgend jaar een ander halen. Dus dan krijg jij deze van mij. Dat is super aardig. Dank je wel. Wat geweldig. Altijd al willen hebben. En jullie ook gefeliciteerd. Dankjewel. Dankjewel. Topper. Ik ga naar het zwembad. Fijne dag. Hoi.
Hou je van een bosrijke omgeving, lange fietstochten? Dan moet je zeker een keer naar de Veluwe komen. Ik zet Voorthuizen als prima campingplaats op de kaart. Max vakantie, man. Gezellig, hè?